Among the maxims on Lord Naoshige's wall, there was this one. Matters of great concern should be treated lightly. Master Ite commented, matters of small concern should be treated seriously. Het verhaal van Alexander, van Mehdi en Yassin, van Kimberly, van Faraday, van Steven en van Jin. Het verhaal van onze wereld zit verschoond dat er gordinnen plein wat dat juiste maar de echte zoekers ze kunnen vinden. Het verhaal van Sabrina, van Roderick en Boris, van Stijn en van Tina, van Jawad en van Dolores. Het verhaal van onze wereld kan je niet snappen chronologisch, want het is een en al verweven met elkander door emoties. Verloren anekdotes van een zwerver in een steegje, verzwogen catastrofen in de kerkelijke sferen, verboden episodes uit het menselijk verleden. Soms is zo'n recherche in de leegte voor het verhaal van onze wereld te kunnen vatten die ze horen, te ontleden tot gedachten en vervatten in een strofe. Er is zoveel stof tot schrijven, maar geloof me dagelijks stralen verhalen weggelachen of verloren. Zoveel stemmen genoegen en aan stilte, zoveel warmhartige kinders proeven de kelte van armoe. Zoekt maar een naald in een gooiberg waar je je leven nooit tevoren van allen hoort. Dat vast in het doodlopen stratje zonder ende, een heel vertrouwde plekken maar alleen maar onbekenden in je vriendengroep. Je ziet alleen en verdwaald door niemand dood voor de rode draad die loopt door je verhaal. Van Jonathan, van Jason, van Wesley en Dorin, van Jennifer, van Karim, van Pablo en Katrin. Het verhaal van onze wereld zit verschoond dat er gordinnen plein wat dat juiste maar de echte zoekers ze kunnen vinden. Het verhaal van Jamila, van Anthony en Floris, van Mohammed en Rita, van Aurore en van Joris. Het verhaal van onze wereld kun je niet snappen chronologisch, want het is een en al verweven met elkander door emoties. De jaarlijkse verslagen van het heiltekort in Afrika, gevaarlijke bedragen, komt terecht in onze zwarte markt bezwarende verdragen. Goed gestemde nooit meer aangepast, een mensenleven weggesmeten voor een habbekrats. Jonathan en Jamal, talloze voorbeelden van meisjes zonder een eigen verhaal tot op dit punt. Jonathan leeft in het dozen, moest slapen in de schaduw van het dreigende neurose. Meisjes pezen dat hij nooit dat haalt dat, maar hij wil het verhaal uit te doen dat hij nooit vertelt dat is. Het leven van Jamal kon niet verstaan, die jongen is letterlijk geboren voor een leven als kindsoldaat. Het traint voor angst te transformeren op boete en op blote voeten. Meisjes zo te doden in de barracude van een totaal verwaarloosde jeugd, wat als zondes in de plekken kwam van iedere onschuldige deugd. Het verhaal van bepaalde meisjes kreeg geen aandacht, we luisteren niet genoeg, al hebben we zeker wel een raakvlak. Verhaal van bepaalde meisjes kreeg geen aandacht, we zeggen wel dat we wel napen, maar missen de daadkracht. We zijn bezig met onze eigen bepaalde manier van zo'n enorme persoonlijke heilige graal, maar het is illusie. Je ziet alleen en verdwaald, en niemand doet het voor de rode draad in je verhaal. Zo wel weten, waarom dan niemand doet het voor een ander, maar ik klapt over geluk, hoe duw je ogen op een ander. Zo wel weten, waarom dat ik het te weinig stop met klap met zo'n ervaring van een ander missen die me kunnen verrassen. Zo wel weten, om je verhaal de moeite is voor te lezen, of dat juist te leeg alinea's bevat dat leest eens. Zo wel weten, hoe ik het de meisjes echt begreep, maar ik zou niet weten wat te doen en daarom dat ik het teksten schreef. Voor Jeroen, voor Gregory, voor David en Jasmin, voor Alistair en Peter, voor Seba en Aline. Het verhaal van onze wereld zit verschoond achter gordinnen plein wat dat juiste maar de echte zoekers ze kunnen vinden. Het verhaal van Alicia, van Samuel en Rob, van Dieter en van Castro, van Michael en Christophe. Het verhaal van onze wereld is een epos zonder plot met ontelbare fragmenten die er nooit zijn eigen komen.